Dit is zie ja. Ja, dat is juist gewoon een zwarte sporen die hier onder de bast zitten. Dat ook even zien dat een BM dus infecteerd is. De problemen met de BM binnen op het stuit beheersbaar, maar met de esk gaat het striem in. We gaan ervan uit dat tussen de 70 en de 84% van de esken in de provincie op termijn verdwijnen zal. Dat is een heel soort. Ja, dat is een kaalslag. Bij de andere BM-soorten in Friesland valt het nou nog ta, maar de Iperwacht maakt het hem wel zwaarder. Want er komen heel dit meer BM-ziektes bij. Dus ja, de kastanjebloedingsziekte, de iepziekte, nou ja, dan de eerste sterft er nog. Ja, oorprobleem, eikenprocessierups, die er steeds meer op te spelen hier in Friesland. Ja, daar ben wel al je ding, er komt steeds meer bij. Maar ja, doordat we een hele product dezelfde soorten omplantje, ja, is er weinig verschil in BM-soorten en is het dus ook vatbaarder voor ziektes. Ja. We moeten meer variëren. Dat is de oplossing. Ja.